We hebben een probleempje. We hebben een klein probleempje. Een klein groot probleempje. Knol Power! Hallo dames en heren en super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Enzo Knol en ik ben hier samen met JIX Games. Yes, het mag weer gezegd worden. Yay! Yeah! Ik zit hier samen met Jur. En Jur ken ik ondertussen al aardig wat jaartjes. Hij is lang niet in de vlog geweest. Dus even voor de mensen die het niet hebben meegekregen. Jur heeft een gamekanaal dat heet JIX Games. En Jur vond het altijd super irritant als mensen hem JIX Games noemden. Zo. Dus zei hij, nee, dat mag je niet zeggen. Nu vindt hij het helemaal niet meer erg. En ik heb geen idee. Volgens mij ben ik hier nog nooit langsgekomen. We moeten tol betalen in Nederland tegenwoordig. Of is dit altijd al zo? Ik heb serieus geen flauw idee. Ik heb serieus een adres ingevoerd in de navigatie. En ik rijd er naartoe. Maar waar het nou precies is, hoe of wat. Ik heb geen flauw idee. Maar we moeten hier tol betalen. Hallo. Waarom moet je hier betalen? Is het gewoon tol of zo? Nee, we zijn geen wegenbelasting over. Het is een privéweg van de gemeente. Oh, vandaar. Oké, dat wilde ik even weten. Wow. Kan ik ook zo'n weg kopen? Dat ik iedereen laat betalen? Wat ziek, hè? Dat zou vet zijn. Dit is een privéweg en daarom moeten we 2 euro betalen, want dit is een weg van de gemeente. Dus de gemeente verdient voor iedereen die hier langskomt 2 euro om de weg te mogen gebruiken. Want ja, ze hebben wel geld nodig om de weg te onderhouden en dat soort dingen. Nou, er zullen ongetwijfeld heel veel kijkers van jullie wel hier wel langs zijn geweest. We gaan nu een tunnel in. En je weet wat dat betekent. Oei. Ik heb het nog nooit gehoord. Dit is de Kill Tunnel. Het is wel een lekker geluidje hoor. Zo, alle krullen in de war. Ja, dat wil ik net zeggen. Is niet goed voor je kapsel neer. Maar goed, we zijn er over 4 minuutjes. Wauw, we hoeven echt maar een paar kilometer en dan zijn we er. En dit wordt heel erg leuk. Jurien die heeft geen idee wat we gaan doen. Nog steeds niet verteld. Maar ik wel. En ik weet dat het heel erg leuk gaat worden. Kijk eens even wat ze hier hebben. We gaan eens even kijken hoor. Even de auto op parkeer. Laten we eens even checken. Wat hebben we hier allemaal in de aanbieding? Lekkere pompoentjes uitzoeken. 10 voor 3 euro. Maar dit is allemaal voor de sier, toch? Dit kan je toch verder... Wow, yo, moet je deze grote checken, hé? Oh, die is zwaar! Oh, die is knijterzwaar. Moet je stillen. Zo! Voor een pompoen. Dat bedoel ik. Hij heeft al een lek figuur. Oh, dit is eetbaar. Check dan. Oh, ik heb ooit een keertje pompoensoep gehad. Ik wist niet dat ik pompoenen kan eten. Nee, maar ik zal er ook niet aan beginnen als ik jou was. Ja, er zijn mensen ongetwijfeld die het lekker vinden. Logisch, anders verkopen ze het niet. Maar ik heb een keer pompoensoep gehad. Dat vond ik niet helemaal mijn ding. Maar wow, check deze ook dan. Wat zijn dit voor gekke pompoenen, hé? Lijkt wel het begin van een wandelstok of zo. Of een parapluhouder. Lijkt meer op knoflook dit. Ja, dit is ook typisch iets voor mij. Ik zie dit en ik moet hier ook gewoon stoppen en alles even aanraken en bekijken. Dit lijkt wel een octopus of zo. Kijk, al die gekke zijkanten. Zeester. Ja, een zeester. Ik wist helemaal niet dat je zulke gekke pompoenen had. Is dit dan weer? Een gekke knuppel? Het lijkt wel allemaal soorten verdedigingsitems in een vechtspel of zo. Ja, echt hè? Dat je niet een gear kan kiezen. In GTA. Nee. Een pompoenpistool. Probeer die eens op te tillen, die grote. Die grote? Ja. Oh! Zo! Knijtersgast. Dan kan je gewoon mee trainen. Oh, ziek. Waar moet je dat geld dan in doen? Oh, daar. Nou, omdat ik dit heb gefilmd en heb aangeraakt, wil ik wel even wat geld achterlaten. Kijk, ik heb 2 euro. Zo, we gaan weer verder. Holy shit. Zo, lekker geluidje hoor. Dat is lekker, hè? Zo. Weet je wat ik heel erg merk met mijn automensen? Is dat hoe kouder het is buiten... Hoe harder die knalt. Echt heerlijk. Nou, stap in, Jur, dan gaan we weer. We gaan echt iets leuks doen, mensen. Ewa. Ewa. Let op, hè. Nu pak ik hier een snoepje. En dit is een scherp snoepje. En nu neem ik dit in. En nu moet ik niezen. Ik heb dat altijd met scherpe dingen. Dat als ik dat inneem, dat ik moet niezen. Altijd. Ik weet niet hoe het komt. Wat zei ik je? Wat? Dat is toch raar? Dat is toch niet scherp? Dit is super scherp snoepje. Wat? Ik heb dat altijd met scherp kauwgom, scherp pepermuntje, scherp keelsnoepje, moet ik gewoon altijd niezen. Ik ben benieuwd of er meer zijn die daar last van hebben. Dat als je een scherp snoepje neemt, dat je dan moet niezen. We hebben hier alleen maar platte landen, jong.
Museum kijken om ons heen. We hebben alleen maar platteland. Dus kan je al een beetje invullen wat we hier gaan doen. Want we gaan dus iets doen op het platteland. Maar wat? Paardrijden. Paardrijden. Ja, knolrijden. Nee, we gaan helpen op een boerderij. We gaan namelijk aardappelen rooien. Rooie aardappelen. Geen rooie aardappelen, maar dat heet blijkbaar aardappelen rooien. Oh, een hond? Waar? Waar? Straks rij ik er overheen. Soms hebben van die boerderijen van hele kleine hondjes. Oh jeetje, achter ons. Ben ik er overheen gereden? Nee, nee. Ben ik er overheen? Anders dan hoorde ik wel klonk klonk. Hier is de waakhond. Hey. Hey. Hallo. Hallo. Kom maar. Hey. Kijk, zo'n goede waakhond, dat je gewoon geuit wil worden. Hé? Hey. Ja, het is goed. Het is goed. Hé. Hey. Oh, wat een goede waakhond jij. Hè? Zo schattig. Kom maar in de auto. Kom maar. En dan de deur dicht en dan wegrijden. En dan gaat ze hond. En dan verkopen we voor 2 euro en dan hebben we de tol weer terug. Volgens mij staan we bij de hele verkeerde boerderij, joh. Echt waar? Ja. Hebben we een hond gefilmd? Ja. Boerderij. Gewoon een hond en een boerderij gefilmd van heel iemand anders. A few moments later. Oké, ik zit even te kijken op Google Maps. En dit is inderdaad de verkeerde boerderij. Die gast denkt ook wel dat zo'n roze auto ineens zo mijn oprit. Ja, ik denk dat is wel een hele rare kleur trekken. Ik word altijd zo lekker rustig hè, van het platteland. Is dat zo? Ja, ik word er altijd zo lekker rustig van. Volgens mij zijn we hier bij het goede adres. Oh! Moet je eens even kijken. Weet je wat daar staat? Nee. Een dikke John Deere. Moet je kijken. Dat is geen John Deere, maar het is wel een trekker. Met een aanhanger met allemaal aardappelen. Laten we even naar die John Deere gaan. Boah! Oh, hij staat aan! Ja, dat is bizar hè, hoe hoog dat is. Je kan er gewoon in gaan zitten als je wil. Enzo. Henk. Hoi. Goeiedag. Henk. Jeetje mina, allemaal aardappelen. Hoeveel kilo aardappelen zit hier in deze aanhanger? 15.000. 15.000 kilo? En jij gaat dan op de grond liggen en dan storten ze dat op jou. Ja, ja. Ja, en daar gebruiken ze wel echt een hele mooie trekker voor. En dit is een aardappelband. Ja. En dat wordt gebruikt om alle aardappelen van de aanhanger zo in die vrachtwagen te krijgen. Die bak, die schuift de grond van de aardappelen. Dus zo meteen zie je de grond die kant op gaan en de aardappelen die kant op gaan. Oh, die bak zorgt ervoor dat de aarde van de aardappelen afgaat. Ja. Oké. Okay. Op welke knop moet ik drukken? Groene. Op de groene. Oh, ja. Ik vind de rode eigenlijk altijd leuker, maar ja. Ja, mag niet meer doen als je stopt. Oh, nu gaat hij aan. Oh, wat. Nu gaat het hele apparaat aan. Oh, wat geniaal. Ik heb het apparaat aangezet. Kijk eens even. Allemaal aardappelen. Jeetje mina. Zo. Stel voor hè, dit is allemaal geld. Wow. Oh. Ik krijg eruit. Oh. Dan ga je erop liggen. Ja, dit gaat allemaal, dames en heren, naar die vrachtwagen. Heb je de autosleutel nodig? Ja. Oké, komt-ie. Stel voor, hij had de autosleutel niet gepakt, dan moesten we gaan zoeken in de vrachtwagen. Al deze aardappelen gaan dus via deze band naar de vrachtwagen toe. Zoals jullie zien komt er heel erg veel aarde mee en dat wordt dus hier gescheiden. Dus aan de ene kant komt het aarde en de rest van de troep terecht en aan de andere kant komen alle aardappelen op de lopende band. Er zit altijd nog wat troep tussen de aardappelen en zoals jullie zien wordt dat met de hand er gewoon ertussen uitgehaald en in een bak gegooid. Oké, op de rode knop. Want dan staat alles stil. Ja, precies. Want nu zit de vrachtwagen vol. Nee, de wagen is leeg. Oh, de wagen is leeg. Ja, oh. Dus jij mag hem gaan vullen. Oké. Okay. Ja, want eigenlijk wat ik nu hier allemaal zie is eigenlijk al een stapje te ver. Want de aardappelen die komen niet zomaar ergens vandaan. Die komen van het platteland. Die zijn allemaal in de grond gedaan en die worden, zoals ze dat noemen, gerooid. Ja. En dat rooien, dat is al heel veel gedaan zo te zien. Want ik zie hier al heel veel aardappelen. Maar dat wordt gedaan verderop. Ja, in het veld. In het veld. Daar ga je nou naartoe. En daar ga ik nu naartoe. Ja. Top. Want het is. Jij mag de wagen gaan vullen nu. Ik mag de wagen vullen.
Oké, want het is wel handig dat ze bij het begin beginnen. Zeker. Want het moet wel goed gaan. Het moet wel goed gaan. Want laten we in ieder geval voor zorgen dat we bij het begin beginnen. Want dit is eigenlijk al een beetje te ver. Dus laten we beginnen bij het begin. Je ziet het goed. Wij gaan eigen knolpower chips maken. Vertrouw je dit wel, Jurriën? Nee. En nu ga ik rijden in een dikke chanteer met een aanhanger. Dat is wel even spannend. Dat wordt wel heel erg leuk. Hoe hou je er elke dag van? Dat is zwaar, gek. Ik krijg dat altijd van iedereen te horen. Jeetje, wat is die vlogcamera zwaar. Het is gewoon trainen. Ja, dit is gewoon real life farming simulator. Ja. Dit vind ik zo mooi. Dit is serieus. De eerste keer dat ik op een plat land rijd en dat ik in zo'n mooie trekker rijd en dan met zo'n aanhangwagen erachter. Dit vind ik echt geniaal. Dit vind ik echt mooi. Trekker rijden is zeker mooi, maar ik begon wel een beetje aan mezelf te twijfelen. Ja, vertrouwen jullie mij dat toe? Nee. Waarom zeg jij nee? Ik voel het aan hem. Ja, dat weet ik straks. Ik vind het wel machtig mooi. Echt, serieus. Ik vind het echt geweldig. Maar nu is natuurlijk de vraag, hoe kom je aan zo ongelooflijk veel aardappelen op je boerenland? In het voorjaar, dan is er een kleine aardappel, zeg maar. Dus dat noem je, in het voorjaar noem je een pootaardappel die je in de grond stopt. Ja. En die aardappel die wordt dan in de grond gestopt en daar wordt een rug omheen gemaakt. Zie je? Dus je stopt hem in de grond. Dan maakt een machine, die maakt een hele mooie rug om die aardappel heen. Oké. Okay. Zodat die aardappel, je stopt één aardappel in de grond. Ja. En door, ja. Hoeveel krijg je ervoor terug? Een stuk of 12 tot 15, afhankelijk van welke ras dat het is. Oké. Okay. En dat zijn allemaal broertjes en zusjes van elkaar. Het is eigenlijk ongeslachtelijke voortplanting wat er gebeurt. Ja. En degene die je dus in de grond stopt, die verteert helemaal, die verdwijnt. Ja. En daarna zijn er dan 15 dezelfde aardappel eigenlijk, wel verschillend van grootte, ja, die dan groeien. En daarom moet je die rug met de grond maken. Oké. Okay. Want een aardappel kan heel slecht tegen licht. Ja. Zodra die licht ziet, wordt die groen. Oh, serieus? Ja. Oké. Okay. Ja. Dus daarom probeer je die rug van grond zo groot mogelijk te maken. Ja, want daarom zie je allemaal hier die ruggen. Die ruggen, ja. Ah, oh, dus... Hier zit een aardappel onder. En dit is eigenlijk de plant. Als die aardappel gaat kiemen, dan gaat hij natuurlijk groeien. Dit is de aardappelplant? Dit was de aardappelplant. Die is nu helemaal dood. Oké. Okay. Dit was een mooie groene aardappelplant. Oké. Okay. Dus dat gewas is dan zo'n hoog gewas geweest, mooi groen. Ja. Yeah. En dan in het najaar, dan sterft die af. Dus dit is de aardappelplant en helemaal daaronder zitten al die aardappelen. Dat is zeg maar de wortel met aardappelen. Dus het begon met wortels. Als je die de plant weghaalt, dan zie je de aardappelen tevoorschijn. Oh ja. Yeah. En als je goed kijkt, dat weet je voorzichtig zijn, dan zie je nog wortels. En je ziet misschien ook nog wat verbindingen van die plant naar de aardappel toe. Ja. Alleen nu is die plant helemaal verteerd. En als ik dan aan de plant trek, dan blijft alleen de aardappel zitten. Dan breek dat direct af. Ja. Als je dit in augustus doet, dan trek je de aardappel mee naar boven. En aardappelen rooien, dat betekent dus dat je alle aardappelen die op het land zijn, dat je die eruit haalt. Ja. En dat kan alleen als het droog weer is. Het moet droog weer zijn. Het liefst moet de grond vochtig zijn, niet te vochtig. Oké. Okay. Goede vochtigheid. Genoeg gepraat. Het is tijd om weer in die mooie dikke chandeer te stappen. En even de boer te helpen op platteland. En voor de mensen die dat niet verstonden. Het is tijd om weer eventjes de boer te helpen met een mooie trekker. En weer aan de slag te gaan. Want die knolpower chips, die komt er natuurlijk niet vanzelf. Ik ga dus nu deze trekker bedienen met de aanhangwagen. Ondertussen worden de aardappelen gerooid, dus uit de grond gehaald, in de bak geladen. Dus de snelheid van deze trekker is super belangrijk, want ik moet de snelheid aanhouden van die trekker, want de aardappelen moeten natuurlijk wel in de aanhangbak vallen. Oh mijn god. Oh, dit is echt spannend. Dit is echt heel spannend. Ik ben serieus nu de trekker aan het besturen. En alle aardappelen die vallen nu in de aanhangwagen. Jeetje mina, ik zweet me dood. Ik zweet me helemaal dood. Ja, dit gaat goed zo, dit gaat goed zo. Wow, dit is echt wel vet dat ik dit mag doen, hé. Ik vond dit super spannend. Ja, mooi.
Als je uitstapt, dan kan je zien hoe hij hem geladen hebt. Oké, ik ga eens kijken. Dus voor de eerste keer is het goed? Nou, voor de eerste keer vind ik dit heel erg goed. Oké. Alle begin is moeilijk, dus nee. Netjes. Nog twee keren proberen en je hebt het helemaal onder de knie. Heb je ooit zoveel aardappelen bij elkaar gezien op een stapel? Jezus. En ondertussen is hij chips aan het eten. Lekker druk. Wow. Oh, dit is niet normaal. Wow. Je kan erop, hè? Mag ik erop lopen? Ja? En jullie kennen mij ondertussen wel, dat laat ik mij geen twee keer zeggen. Dus hoppakee, omhoog op de aardappelbult. En ik ben heel erg benieuwd of jullie kunnen raden hoeveel aardappelen hier liggen. Een aardappelglijbaan. Dit was zo vet. Dit moet jij ook een keer doen. Ja, moet ik naar boven klimmen? Ja, via de zijkant naar boven. En dan via het midden weer naar beneden. Je wordt er wel vies van. Maar dat maakt niet uit. En nu nog naar beneden. We hebben een probleempje. We hebben een klein probleempje. Een klein groot probleempje. De sleutel van mijn auto, die zat in de kontzak van Jurriën. En die is dus zo net naar beneden gaan glijden. En die is er toen waarschijnlijk uitgevallen. Dus mijn sleutel, en dat is een beetje een speld in een hooiberg. Ja, een sleutel in een aardappelberg. Stel voor, hij had de autosleutel niet gepakt. Dan moesten we gaan zoeken in de vrachtwagen. Ja, met zoeken, dat wordt heel, heel moeilijk. Oké. Dus iemand die heeft straks een zakje chips met een Lamborghini sleutel. Ja. Nee, we hebben nog nooit aan gedacht. Dit is een beetje het chocola idee, dat je zo'n gouden wikkel hebt. Als jij een zakje boerderijchips gaat halen, dan kan het maar zo zijn dat jij de gelukkige winnaar bent van een Lamborghini. Mijn Lamborghini. Ja, een goede actie is het wel, hoor, Jurriën. Ja. Het spijt oprecht een beetje. Oké, we hebben nu de laptop aangesloten op het grote scherm. En je kan heel erg goed zien in de kontzak van Jurriën dat daar mijn sleutel is. Bas. Yep. Ja. Nog één keer even inzoomen. Ja, je ziet hem wel zitten. Ja, je ziet hem wel, hoor. Je ziet de sleutel in je kontzak zitten. Ja, heel goed. Ja, en toen daarna gleed je er vanaf en toen verdween hij tussen de aardappelenchips. Chips aardappelen. Chips. En ik heb al gekeken in dit doorzichtig zakje, maar hier zit hij niet in. Maar misschien gaan jullie hem tegenkomen. Hoe mooi zou het zijn als jij nu naar de winkel gaat, zo, bij jou in de buurt, en je ziet mij... Hey, beter bel je me dan op. Dan kom ik hem persoonlijk brengen. Oké, wat we nu dus gaan doen, we gaan hier aardappelen pakken en dat gaan we meenemen en daar gaan we eigen chips van maken. Dit is een hoge instap, dit. Ja, ik kan. Kijk, de deur komt even naar beneden. Het ruikt hier wel lekker. Het is belangrijk dat de aardappelen goed worden schoongemaakt. De aardappel wordt door middel van dit apparaat in allemaal kleine stukjes gesneden. Dus deze messen zitten in dit apparaat. En daar worden ze allemaal gesneden in plakjes. Dus deze schone aardappelen, die gaan allemaal naar boven. Ja. Dan wordt het daar gesneden. Ja. En dan zijn dit twee hele grote frituurpannen. Precies. En daar worden ze gefrituurd. Ja. En is het chips. En dat kunnen we hier ook zien. Ja. En dit is heel heet. Ja, 160 graden. 160 graden. Aha. Like deze video als je ook nog nooit zo'n grote frituurpan hebt gezien. Als de chips uit de frituurpan komt, dan zijn ze nog helemaal puur. Dus er zit nog geen zout overheen bijvoorbeeld of paprikapoeder.
vind het echt super vet dat ik deze rondleiding mag hebben en een kijkje achter de schermen mag nemen. Want heel veel van jullie, dat weet ik zeker, en ik ook, weten gewoon niet hoe bepaald voedsel wordt gemaakt. En op deze manier krijg je dat gewoon allemaal te zien. En dat vind ik zelf wel heel erg vet. De machine die je hier ziet zorgt ervoor dat de paprika op de chippies komen. Dus hier zie je allemaal paprika en hier zie je dat de machine de hele tijd ronddraait en op die manier ervoor zorgt dat elke chippy allemaal paprika over zich heen krijgt. Hey! Gebakken door Enzo Knol! Yes! Ja, boerderij, chips, paprika en zo'n knol. Wow! Ja, dit is vet, hè? Oh mijn god. Wow! Mijn eigen chips! Ja, je eigen chips. Kijk eens even. Mijn eigen boerderij knolpower chips. Dit is geniaal. En daar ligt het, dames en heren. Mijn eigen knolpower chips. En natuurlijk even tijd voor een selfie. Zo, deze gaan we meenemen. Want we gaan lekker veel chips eten de komende tijd. Wat voor smaakje was het eigenlijk? Was dit zeezout? Dit is paprika. Paprika! En wat is nou de best verkochte? Zeezout, paprika? Zeezout en paprika. Zeezout misschien iets meer dan paprika. Oké. Daar ligt. Ik denk ook dat die daar ergens ligt. Hoe lang heb ik je al niet gezien? Maal 6. Al langer dan een half jaar. En gewoon, ik neem je één keer mee en je verliest gewoon mijn sleutel. Maar ik heb wel mooie droombeelden gemaakt. Ja, je hebt wel mooie droombeelden gemaakt, dat is waar. Nou, Jurriën die wil heel graag nog zoeken. Ja, ik weet niet of het nut heeft, maar nee. Ik help je mee als jij dat wil. Nou, ik zet de camera neer en we gaan eventjes zoeken met z'n tweeën. Ja. Je weet me nooit. Nou, dames en heren. Hier staan de 4 dozen boerderijchips knolpower. En daar ben ik heel erg blij mee. Maar waar ik ook heel erg blij mee ben, is mijn reservesleutel. Ongelooflijk, maar ik ben echt super blij dat Myron, hallo Myron, de reservesleutel kon brengen. Dus die is serieus met de auto hierheen gekomen en die heeft de reservesleutel gebracht. En daardoor kan ik nu in mijn auto komen. Kijk eens even, de opgeruimde auto, not. Maar goed. Perfect, niks meer aan doen. Let's go. Ik dacht, ik ga de camera halen, dus hij kan niet filmen. Die knal was niet normaal. Oh mijn god. Om te vieren dat alles gelukt is vandaag en dat ik nu thuis ben gekomen met 4 dozen boerderijchips en dat uiteindelijk ook nog met mijn eigen auto gelukt is en dus een reservesleutel aanwezig was en gebracht is door Myron, zijn we het nu aan het vieren met lekkere sushi en gaan we nu lekker een filmpje kijken. Yes. Yes. Dus we hebben sushi geïnstalleerd en we gaan een filmpje kijken. Super relaxed. Heel erg chill. De allereerste keer dat Jur een fanny pack om heeft. Ja. En wat vind je? En een mooie ook nog. Ja, super chill. Heel handig. Weet je waarvoor vooral? Sleutel of zo? Ja. Zodat je je sleutel niet kwijtraakt. Tussen de aardappelberg. Ja, is handig. En nu dachten jullie misschien van, hey, Enzo heeft de dag mooi afgesloten. Omdat hij aan het eind van de dag sushi heeft gegeten. Maar nee, het mooiste gaat nog komen. Want ik heb hier een hele mooie doos. Dames en heren, en hier heb ik gewoon 4 dozen van meegekregen. 4 dozen, helemaal gevuld met knolpower boerderijchips. Hoppakee. De hele dag vandaag is er chips gemaakt door mij. En is er een knolpower label opgeplakt. Dus als je op de achterkant gaat kijken, dan staat er gebakken door Enzo Knol. En dit komt serieus op deze manier in de winkels te liggen. Geniaal. Als jij precies wil weten waar, in welke winkel, check dan even boerderijchips.nl.
Linkje staat in de beschrijving. Echt super tof dat ik vandaag achter de schermen een kijkje mocht nemen hoe deze chips allemaal gemaakt wordt. Bruh. Top! Dit is echt... Ik zou het ook gebeuren. Super! Helemaal top dit. Het ruikt wel lekker. Naar paprika. Zoals ik al zei, beter kan je de dag niet afsluiten. Ja? Echt top. Overal paprika. Helemaal top dit. Nou, in ieder geval, bedankt voor het kijken. Hopelijk hebben jullie genoten van deze vlog. Vergeet niet een blauw duimpje omhoog te doen. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En dan zeg ik, zoals altijd, dikke, vette, pit! Knol power! En weet je wat nu het lullig is? Nu heb ik serieus net alle partypoppers opgeruimd in de hal. En dan kan ik nu beginnen aan een zak paprika chips.